Dit is de Amsterdam Nieuwsupdate 16 januari 2015. Stop de verspilling van belastinggeld en hef die provinciale staten toch eens een keertje op. Dat zijn de strijdpunten van de partij Hart voor Holland, die meedoen op 18 maart aan de verkiezingen voor de provinciale staten. Alleen zoeken ze in Amsterdam nog 30 mensen die een handtekening voor hun willen zetten. U kunt hun adressen vinden via Facebook of gewoon op het internet. Hart voor Holland. De radicale oppositiebeweging, een van de meest spraakmakende partijen bij de afgelopen gemeenteraadsverkiezingen in Amsterdam, zal niet meedoen aan de verkiezingen voor de provinciale staten. De verschraling en de achteruitgang van het openbaar vervoer in Amsterdam roept ook protest op. Gisteren werden bijvoorbeeld 1300 handtekeningen aangeboden aan het GVB tegen de opheffing van bus 62. Of dat gaat helpen? We vragen ons af, maar we gaan door met de strijd tegen de verloedering. Steeds meer mensen ergeren zich aan goede doelen, want er zijn waanzinnig veel goede doelen. Ik heb hier een pagina voor me beneden, ik zal eens een paar voorlezen. Stichting AAP, Stichting ADWF, Stichting ADRA, Bartolomeus Zonnebeeld, Bijbelvereniging, Bio-Kinderrevalidatie, Christenen voor Israël, Clinic Clowns, Donateur, Concertgebouw, Diabetesfonds, Epilepsiefonds, Gehandicapten, Greenpeace, Humility, Nationaal Fonds Kinderen, Jantje Beton, Johan Cruijff, Kerk in Actie, Kidsreis, Lepra, Leger des Heils. Ga zo maar door. Honderden mensen willen uw geld voor hun doel, met name en voor hun goede, hun glanzende kantoor, hun auto's met chauffeur, hun inkomen. En voor die mensen gaan we nu een stukje muziek draaien. Ik heb er een liedje voor ze gemaakt. Het is heel hard nodig. Stort je geld voor een goed doel. Stort je geld om te helpen. Ja, stort je geld en krijg een goed gevoel. Stort je geld voor alle kinderen. En stort je geld tegen zinloos geweld. Stort je geld in al die verre landen. Stort je geld, want dat is het enige dat telt. Ja, stort je geld en zus je geweten. Stort je geld, zo moet dat. Je stort je geld, maar je stelt geen vragen. Want je stort je geld in hun zwarte gat. Stort je geld voor al die dure kantoren. En stort
geld en zie het verdwijnen in de zakken van een fraudeur.